Nou, dan de kerst krijgen we het koesenwol, hè? Ja. Ja, wat is koesen? Sliepen. Sliepen. Ja. Had ik een idee waar het bij komt? Koesen. Nou, dan maar kiezen ze 3 mogelijkheden, want we gaan er een speeltje van maken. Maar het is iets makkelijker. Oké. Is koesen A, is dat een verbastering van een Frans woord coucher, sliepen? Of komt het uit het Grijzers en betekent het op je kiezen liggen? Hè, koezen zijn kiezen, hè, in het Grijzers. Of is het oorspronkelijk Fries woord en is het beschikbaar onder het woord koes, een oud woord voor hoors, voor kous? Wat denkst? Nou ja, A klinkt logisch, maar ik denk A. Dat is Goeie goed. vraag. Ja, Nou, komt uit het hartstikke Frans. mooi. Ja, heel goed. Ja. Beetje Frans hoor. Oké, ja. A, ja. Ja, A.